De enquête leefomjouwing wordt alle jaren houden. Door middel van een vragenlijst wordt zo'n naar hoe de inwoners van Ljouwert door gewoon gemeentelijke verschenning stinken. Dit jaar is er specifiek zo'n naar de verschillen tussen de oude gemeente Ljouwert en de dorpen die er zo'n te werindeling bij kan binnen. Opvallend hierin is dat de nieuwe inwoners nog net zo groot binnen op de stad Ljouwert. Nou, dat grootste binnen is de volle zijn, maar ach, dat gaat altijd wel, ja. Hoe groot bestaat als Grouwster op de stad Ljouwert? Goh, weet ik niet. Heeft er überhaupt iets mee? Nee, dat net. Nou ja, zij iets met groeien natuurlijk. Hè. Als het vreeg is toen de inwoners van jou ben je positief voor de stad, nou dan zei 64% ja, het is hier een hartstikke mooi plak. En als je er krek bij zit, ja, dan mag je jou ook wat leren kennen en hoe dat allemaal verder gaat. De gemeente wil naar aanleiding van de cijfers extra inzetten op de dorpen. Het is er gewoon daarheen gaan, meeleven, te bijloeken en dergelijke uitvinden wat er allemaal in jou gebeuren kan. De leefomjouwingsenquête wordt vaak gebruikt om nijbeleid te maken en bestaand beleid aan te passen. Zo wil de gemeente op Nijsjen naar het bezuinigingsonderwerp straatverlichting. Het aantal mensen dat vindt dat er te meer licht in de straten is de aanronde voor jou Tana maar 6%. De bezuiniging net, want die stiet, maar dan moet je wel heel goed zien op wat voor plak doen we dat. En uit het verliezen weten we dat als ergens ram wordt of fietst wordt, dat mensen dat volle slimmer vinden om daar wat wij te halen dan bijvoorbeeld bij een lange dik of op een industrieterrein. En daar maar we nog scherper bovenop zitten dan we het in het verliezen al dienen hebben. De gemeente wil de komende maand werk maken van het legercijfer dat ze krijgen voor het aanhandelen van klachten. Inwoners jouwen Ljouwert op dit stuit er een 4,5 voor.